Jongens en meisjes, zit je er klaar voor? Dan nu de ogen en oren open, want hier is de kinderkroom. Kinderkroom, ja dit is de kinderkroom. Zing en spring die poeten om, je zit op die boxenboom. Ieder week de kinderkroom, vrije blije kinderkroom. De kinderkroom is voor... Goedemorgen jongens en meisjes, hier zien Jeppe en ik weer met de kinderkroom. Jeppe, zeg eens schat. Ja, wat teunt zich wel niet. De Mitchell is de vorige week hier ook al in de studio geweest. Ja, en die hebben metgedaan aan het kinderoorles. Dat zijn de winnaars van basisschool de Kweer. Maar de Jasper hier neven mij. Weet ze wat hij zei? Dat ik grote oren heb. Wat teunt zich wel niet, Jasper? Je hebt niet alleen grote oren, maar ook een vrekke bek. Inderdaad Jasper, zeg het maar. Ja, wat teunt zich wel niet? Wat komt ze eigenlijk doen, manke? Ja, weet ze hebben ze al zo metgedaan aan een film. Nee. Ja, ik wel zo. Oh, kijk zelf maar. Joe, in de Remboe. Weet je wat je ziet in de Rimboe? Kijk maar wat ik doe in de Rimboe. Hier gaan wij naartoe, naar de Rimboe. En zing maar met me mee. Joe, in de Remboe. Hier is Jeppe en de Ooietaaien en we zijn weer op onderzoek in de Afrikaanse Remboe. En vandaag komt je van alles te weten over de neushoorn. De neushoorns zijn al 60 miljoen jaar op deze wereld. In de oertijd waren er 164 verschillende soorten en nu helaas nog maar 5. Mer toch. Dat is toch niet te geloven? De neushoorns komen voor in Afrika en in Azië. En ze zijn een bedreigde diersoort. Het maximale gewicht is 3600 kilo. En ze worden gemiddeld 45 jaar oud. Hij heeft ontzettend slechte ogen. En hij is scheel. Van 10 meter afstand ziet er niet het verschil tussen dig of een boomstronk. Mer, je hebt al wat een onzin, hè. Ik geloof er niks van, hè. De hoorn van de neushoorn is van dezelfde stof als nagels of als haar. En de hoorn die groeit ongeveer 7 centimeter. Yes. Neushoorns kunnen ontzettend goed ruiken, want als de wind op hun kant staat, dan ruiken ze dich al van een afstand van 2 kilometer. Hoe wist ik dat toch allemaal zo goed van, Jeppe? De neushoorn heeft aan elke poot 3 hoeven en hij is een echte dikhuid, want zijn huid die is wel 2,5 centimeter dik. Alright. Zo, dan gaan we nu verder met de luipaarden. En dat zijn geen luipaard. Nee, het is een katachtige die in bosrijke gebieden in Afrika en Zuid-Azië voorkomt. Yes. In Azië wordt ze soms ook als panter genoemd, maar in Afrika gewoon luipaard. De luipaarden zijn vleeseters. Het is ook een bedreigde diersoort en het is geen groepsdier. Hij leeft solitair. Alright. De vacht van een luipaard is bedekt met zwarte vlekjes. De ondergrondjes zandgeel of lichtbroen en de vruikjes zijn kleiner als de menkes. De vruikjes die wegen gemiddeld 50 kilo en de menkes ongeveer 60 kilo. De ogen van de luipaarden zijn heel erg groot, want ze kijken bij heel weinig licht. Hierdoor kunnen ze 's nachts goed jagen. Overdag rusten ze meestal uit tussen de struik of in een boom. Als ze een prooi hebben gevangen van een klein formaat, ja, of een antiloop, dan hangen ze die op in een boom. Ja, want anders worden die ingepikt door hyena's of jakhalzen. Mer, je hebt al wat een onzin, hè. Ze kunnen ontzettend goed ruiken en hun gehuur is ook heel goed. Jonge luipaarden blijven zo'n 1,5 jaar bij hun moeder. Pas na 2 of 3 jaar zijn ze helemaal volgroeid. En hij kan wel 20 jaar oud worden. Veel mensen die verwarren de luipaard of panter met de jachtluipaard. Tot zover
deze expeditie in de Rimboe. Ik zeg, joe, in de Rimboe. Hey Jeppe, ben je nog niet meer kwaad? Dan kunnen we nu weer gewoon gezellig gaan doen. Ja, ik ben zeker niet meer kwaad. Maar 20 Jasper heeft net gezegd dat het met die oren van mij best wel mitviel. En nu moest maar altijd zo denken, mensen. Met grote oren kan zo goed luisteren, zo. Ha, gelukkig. Hey, weet je wat van techniek af? Ja, van computers en televisies. En dicht dan? Ja, ik ook. Wauw. Ja, zou je later gaat in techniek willen gaan doen? Nou, misschien met de computers iets. Super, en dicht dan? Ja, ook iets met computers. Misschien weet je wel collega's. Ja. Maar weet ze, op SBO de Pyramide in Gennep, daar is de techniekeducatie. Dat was een gigantisch leuk project in samenwerking met het Continuum. Ga het zelf maar eens even kijken. Hallo, we zijn hier bij basisschool de Pyramide in Gennep. OBS de Pyramide in Gennep. Ze zijn hier bezig met een speciaal project, het project Fiets. Laten we snel binnen gaan kijken waar ze mee bezig zijn. Hallo Esra, wat ben je allemaal aan het doen? Ik ben nou een fiets aan het maken met tandwielen van een soort Lego en Knex. En dan kunnen we kijken hoe die fiets werkt. Hoe een fiets werkt met de tandwielen. En als je hem voor een groot hebt en achter een klein, dat hij harder draait. In plaats van als je het omdraait, dat hij zachter draait. En dan kan je ook bij je eigen fiets kijken hoe dat werkt. En daar leer je dan heel veel van. Kijk, als dit wiel draait, wekt deze dynamo stroom op. En dan gaat het via de draadjes naar de lamp en dan gaat de lamp aan. Waarom is het project Fiets zo belangrijk voor kinderen? De kinderen komen in dagelijks leven natuurlijk veel in aanraking in het verkeer met fietsen. Maar de meeste kinderen in Nederland hebben ook een eigen fiets. En het is heel belangrijk dat kinderen weten hoe een fiets werkt. Om te weten wat ze kunnen doen als die kapot gaat. Maar ook hoe een fiets veilig moet zijn in het verkeer. En juf Marieke, heeft u zelf ook nog iets geleerd van dit project? Jazeker. Ik ben zelf een fietser, een wielrenner. Ik zit veel op de fiets. En zo gauw het fietsproject is gestart, ben ik begonnen met mijn eigen racefiets uit elkaar halen. En met alle experimenten van het project van Continuum heb ik mijn eigen racefiets weer in elkaar gezet. Ketting vervangen, alles schoongemaakt. Dus ik heb heel veel geleerd. Ik zit hier tussen 3 knappe mannen in. Vertel eens even hoe je heet. Joep. Jart. Aliek. En deze 3 heren hebben ook meegedaan aan het project Fiets. Wat heb je allemaal precies geleerd? Meer van dat je veilig over moet en dat je ook dat je niet zomaar overweg mag als je geen lamp hebt en zo. Dat je niet in de avond zomaar overweg mag. Dat je in ieder geval niks kan gebeuren. Ja. En waarom leren jullie zoveel over de fiets, Aliek? Om slimmer te zijn en als je groot bent, dat als je fiets of zo kapot is, dat je hem weer kan maken. Oké, en de veiligheid is natuurlijk ook heel belangrijk. Waarom is de veiligheid zo belangrijk? Bijvoorbeeld, dus ook met een vrachtauto, bijvoorbeeld als je in de dode hoek staat. 's Nachts, je hebt donkere kleren aan, dan moet je wel licht hebben. We kijken nu naar Irene. Irene is een explainer van het Discovery Center Continuum en zij laat allemaal bijzondere experimenten zien met betrekking tot de fiets. Op dit moment gaat ze ons laten zien hoe hard we moeten trappen. En ze zoekt 3 vrijwilligers uit. En die vrijwilligers gaan laten zien wat de verschillen zijn tussen de 3 verschillende objecten. Een groot tandwiel om te draaien en een kleine om het touw op te winden zorgt dat het touw heel snel opgewonden wordt. 2 gelijke groottes zorgen ervoor dat het net zo snel opgewonden wordt als dat je draait. En bij een klein tandwiel om te draaien en een hele grote voor het touw moet je ontzettend snel kunnen draaien om dat touw vooruit te krijgen. We zien hier een fiets die op een lopende band zelfstandig blijft staan, zonder dat iemand erop zit.
En op deze manier bewijzen we natuurlijk waarom wij niet omvallen als wij zelf fietsen. En dat komt natuurlijk allemaal alleen maar omdat de wielen draaien. Vertel eens even, wat doe je precies tijdens de show? Nou, ik geef hier altijd aan het begin van de dag een show. Zodat die kinderen hier enthousiast worden natuurlijk over de fiets. En alvast een aantal dingen zien over hoe een fiets werkt. Waarom heeft de fiets evenwicht nodig? Waarom heeft een fiets 2 wielen eraan? Waarom hebben we hier kettingkasten? Dat soort dingen laat ik zien in de show. En natuurlijk op een manier waarbij de kinderen denken, wauw. Ik zag ook net een fiets met vierkante wielen voorbij komen. Hoe zit dat nu precies? Dat is cool, hè? En het verhaal daarachter is dat het gaat om waar zit het middelpunt van een wiel. En hoe ver zit dat van het wegdek af. Dus een vierkante fiets, vierkante wielen kunnen prima fietsen als het wegdek maar aangepast is op mijn fiets. In één fiets zit ontzettend veel spannende trucs. Anne, vertel eens. Wat heb je allemaal geleerd tijdens dit project? Nou, het liedje. En ik heb geleerd dat als je licht moet geven, dat je stroomkring moet maken. Dus jij weet nu hoe het licht op je fiets brandt, hoe dat allemaal werkt. Wat knap. En Mark, wat heb jij allemaal geleerd over jouw fiets? Dat je nou veiliger over de straat kan rijden. Dat liedje wat jullie hebben geleerd, heb ik net gehoord. Dat is een prachtig liedje. Hoe was dat om te doen? Ja, leuk. Ik heb er ook heel veel van geleerd. En het was best wel moeilijk. Was het best wel moeilijk? Alle onderdelen van de fiets kwamen voorbij. Kun jij die nog allemaal opnoemen? Spaken, assen, banden, wielen, vellig en assen. Achter mij staat een hele grote stellage. Een enorme stellage en die stellage is een kettingreactie. En deze kettingreactie is gebouwd door de mensen van Discovery Center Continuum. En deze kettingreactie die gaat ons nog meer vertellen over de fiets. En die brengt alles samen wat we tijdens dit project hebben geleerd. Dat komt hier allemaal in terug. Ik ben benieuwd. Het wordt spannend, spannend, spannend. Wat vindt u van het project? Ja, fantastisch. Vorig jaar kwam dit project als een van de 2 projecten naar voren voor het jaar van de fiets. Staat ook in het kader natuurlijk van de veiligheid. Maar de extra van dit project is natuurlijk dat het kinderen nog wel meer bijbrengt dan veiligheid alleen op de weg. Namelijk ook de techniek. En tijdens dit project heeft u nog iets extra's bijgeleerd? Ja, ik heb in ieder geval gezien dat je veel meer kunt met de onderdelen van een fiets dan fietsen alleen. Dan fietsen alleen, dus dat wordt nog een hele spannende week voor u als u uw fiets uit elkaar gaat halen. Ja, dat heb ik jaren geleden voor het laatst gedaan en sinds die tijd niet. Maar mijn dochter had laatst een fiets kapot, dus ik zeg van nou, zo gauw als je vakantie hebt, dan kijk ik ernaar. Hey Mitchell, wat vond je van die kettingreactie? Nou, erg ingewikkeld. Ja, dat is wel echt een stoer project, hè? Hey, vertel eens even die hobby's, Jasper. Hij is bij de chatterie. Vertel eens meer erover. Elke man die gaf in het repetitie en elke zaterdag die gaf in het oefenzitten. Cool, hey, hier is dat Jippe. Ja, Jasper, daar zit bij de bussenschutten in neer. En dat is een fantastisch mooie chatterie. Ja, en wat zijn die hobby's, Mitchell? Nou, ik doe vaak het tekenen van plattegronden. Wauw, wat stoer. Ja, maar weet je wat ook stoer is en een heel stuk minder stoer eigenlijk is dat we aan het einde van de uitzending zijn gekomen. Helaas, pindakaas, jongens en meisjes. Ja, dat is wel heel erg jammer. Gewoon samen aftellen, hè. Dan gaan we. 1, 2, 3. De kinderkroon is verdicht. Jasper, en zeg maar tegen die bussenschutter dat ze een keer door een les moeten winnen.